Het waren kan soms van het ene plak naar de andere plak tegen verschillend wezen. Dat wie het zijn maar buien, maar dat wie van de moment ik zeg maar mist ene plak hier dicht, de mist de andere plak hier om zicht. En dat kind dan. En de komende nachten, ja toch wel koude nachten en kon ze op mist, dus die waskorgingen voor het verkeer die bluwen. Joen en vannacht. Joen, misschien nog een enkele bui of een buiken, maar ik flink opklerend waar. En die opklaring zou vannacht een temperatuur om bij de 1 graad op het verste loon. 4 graden in het kust- en in het waardgebied. En dat had natuurlijk ik te krijgen met de wien- en wienrichting. Verder kon ze op mist en vroegstond groen. Ja, de wien die komt uit het westen en het noordwesten en die is zwak op zijn heestmatig, krijgt 1 Dan zetten we terug naar manier, autoruitenskrabjen. Verder kon ze op mist en hoe daar, de zinnen er staan er gewoon meer en meer bij. Maar er is ook nog kans op een bui of een buiken. Dat geldt dan voor het zuidoosten van de provincie. Maar dat stelt net al te veel meer voor. Dan de temperaturen monodoi, al op 12 graden. Wien bij west-noordwest, zwak of matig. In de nacht op een nij komen ze op mist en op een nij vroegstond groen. En dan zetten we terug naar het weekend en dus het vooruitzicht. Sneun en manje, het liedje treien droege dagen op een richtje te worden. Maar zo'n alba of 10 graden nu daar. In de nachten eerst nog vroegstond groen. Ja, en de zinnen er hoe aardig bij. Maar of dat hier een doodslag dat droege waar, het spant er op sneeuw nog een beetje om. En we moeten morgen maar weer even in het waarschuwen.